Onze mooie partij, die volgend jaar 65 jaar bestaat, heeft vanavond de beste uitslag gehaald uit de hele geschiedenis. En is voor de tweede keer de grootste partij van Nederland geworden. Door de grote overwinning van de VVD is er een verrassende situatie ontstaan voor Friezinnen Aukje de Vries. Ze stiert 44ste op een lijst. Maar er is nou een grote kans dat ze in de Kamer komt als partijgenoten heger op een lijst minister of staatssecretaris worden. Jazeker, ja, daar ging ik eigenlijk wel een beetje van uit. Maar ja, daar was ik net te blied wezen voordat het echt z'n vier is. Dus eerst z'n vier wezen en dan ging ik er helemaal voor. Maar één ding is duidelijk. Het roer kan om, het roer moet om. Want het rechtse beleid van de afgelopen 2 jaar kan in ieder geval niet worden voortgezet. Lut Jacobi, elfde van de PvdA, is blied met de uitslag. Maar voorzocht ik een drege formatie. Dus zo zijn de VVD en de PvdA de keer met elkaar. En huppakee, goed stevig, 80 zetels ongeveer en daar gaan we. Maar dat loopt inhoudelijk heel ingewikkeld. Dus er moet nog wel heel wat wetten door de i voordat dat voor elkaar is. Maar waar wiet? 15 zetels is het misschien het maximum voor de SP, of niet? Vandaag wel. Morgen kan het zo weer anders zijn. Jos van der Horst uit Drachten, de nummer 50 van de SP, zegt zijn partij het zo goed waan in de peilings. Maar het campagnevieren wordt te lang. Nou, 15 zetels, het zij zo. Wat moet de SP doen? Moeten ze in de oppositie of kunnen ze het dan nog mooi regeren? Nou, in ieder geval meepraten met de formatie. Dat lijkt mij de eerste aanzet. Maar goed, dat laten we natuurlijk aan de deskundigen binnen onze partij over. De nummer 3 van het CDA, bolster Sander de Rauwe, moest taschen hoe zijn partij een grut verlies incasseren moest. Feit is en blijft dat we als CDA opnieuw verloren hebben. En dat betekent ook dat we opnieuw heel goed moeten kijken, jongens, hoe hebben we verloren? En dat we ook weer alle inzet moeten plegen om weer terug te komen. Orenvriezen in de Kamer binnenaast Magda Bernsen van D66, PvdA Jacques Monash en VVD'er Anne-Wil Lucas. Nou, we hebben een aantal mooie Kamerleden in de Tweede Kamer zitten. Er is in Friesland ook door die Kamerleden hartstikke goed campagne gevoerd. We hebben de afgelopen periode al gezien dat, los van de politieke partij, dat politiek en bestuur in Friesland en in Den Haag juist door die link elkaar hartstikke goed kunnen vinden. Dat betekent dat er korte lijnen zijn en dat de Friese belangen ook goed voor het voetlicht kunnen komen.